Goedenavond, welkom bij het Bonaire Journaal van deze week. Mijn naam is Brecht Koedoder en in dit journaal brengen wij u het nieuws in het Nederlands. We beginnen onze uitzending. In het vierde kwartaal van 2021 waren consumentengoederen en diensten op Bonaire met 5,7% duurder dan een jaar eerder. In het derde kwartaal was de inflatie nog 4,3%. Dit meldt het CBS op basis van de Consumentenprijzenindex Caribisch Nederland. Ja, we kijken altijd naar de inflatiecijfers per kwartaal in vergelijking met een jaar daarvoor en ook in vergelijking met een kwartaal daarvoor. Dus we kijken nu naar de cijfers van het vierde kwartaal van 2021 en we zien dat vergeleken met cijfers van het vierde kwartaal van 2020 zijn de prijzen gestegen met 5,7% in vergelijking met een jaar eerder. Als we kijken naar de verandering per kwartaal, dus in het vierde kwartaal van 2021 in vergelijking met het derde kwartaal, dan zien we dat de prijzen zijn gestegen met 1,8%. Dat komt voornamelijk ook doordat we de subsidie voor de vastrecht voor water en elektra, dat is gezet per december 2021 en we zien dat dat van invloed is geweest op de prijzen. We zien dat voor water is gestegen met 5,6% in vergelijking met een kwartaal daarvoor. En elektriciteit is gestegen met 9,2% in vergelijking met een kwartaal ervoor. Zijn er andere, laten we zeggen, redenen waarvoor deze inflatie is gekomen deze jaar? Voor het vierde kwartaal van 2021? Ja, we zien een verandering in prijs, voornamelijk ook bij het transport. Is gestegen met 2%, benzine is ook gestegen met 6,2%, diesel is ook gestegen met 6,7%. Dus er zijn meerdere factoren die hebben bijgedragen aan een stijging van de inflatie. Natuurlijk hebben jullie ook cijfers van de hele jaar, zowel voor Bonaire en voor de andere twee eilanden, Saba en Statia. Ja, als we kijken naar het jaarcijfer van de inflatie, dan zien we dat in 2021 zijn de prijzen met 1,7% gestegen in vergelijking met het jaar 2020 voor Bonaire. Voor Saba geldt ook een stijging van 1,6% in vergelijking met 2020 en voor Statia zien we dat de prijzen gedaald zijn met 0,2%. Esther, jullie waren begonnen met onderzoek Omnibus. En hoe gaat het met deze? Ja, dat loopt. Dat loopt tot eind januari. We verwachten dan alle data binnen te hebben. En voor het tweede kwartaal van 2022 gaan we de eerste resultaten publiceren. En het zijn interessante data, moet ik zeggen. Het gaat over de samenleving, onder andere hoe gelukkig voelt men zich op de eilanden, Bonaire, Saba en Statia. Eet men groente of fruit, elke dag of niet? Hoe vaak per dag eten we groente en fruit? Hoe gelukkig voel je je? Ja, verschillende, ook de kerkelijk gezinte is een interessante, die hebben we ook uitgevraagd. De gesproken talen, dus er zijn verschillende resultaten die heel interessant zijn, die iets zeggen dan over de samenleving. Mensen die aan deze cijfers willen komen, hoe kunnen ze dit doen? We hebben sowieso publiceren we alle cijfers op cbs.nl/Caribisch Nederland. We hebben ook onze Facebookpagina, Statistics Caribbean Netherlands, waar we vaak op publiceren. En niet te vergeten onze statline.cbs.nl of opendata.cbs.nl. Daar vinden de kijkers alle informatie en mochten ze vragen hebben, dan kunnen ze ons altijd bellen op 717-8676. Bij de aankomst van het cruiseschip Royal Caribbean op Bonaire was er zorgen in de toerismesector over het nieuwe systeem van het bubbel, die alleen voor Bonaire gelden, maar niet voor Aruba en Curaçao. We spreken met havenmeester Gunther Vlaanderen. Bon dia, bedankt voor de tijd. Om te beginnen, Royal Caribbean, eigenaar van Celebrity,
heeft ons benaderd, één of 2 weken geleden, over dit bubbel. Ze hebben ons laten weten dat het is een soort van testprotocol om te kijken waar ligt de contactie van de virus. Dus hoe loopt de virus? Is het de mensen op de boot die elkaar de virus overdraagt of komt die gewoon van beneden? Dus we willen gewoon een soort testcase doen. Dus 1 dag of 2 dagen dat ze hier naartoe komen met een bubbeltour. Dat hebben we wel netjes met BCTA, Bonaire Cruise Tourism Association, gemeld. Die hebben hun met taxis, tours operators en ook met de markt over gehad dat dit willen ze doen. Dus er was van onze kant heel netjes gecommuniceerd en iedereen was wel oké met het. We zijn nog steeds in de pandemie en je moet wel iets denken om te helpen met elkaar om dit toch te waarborgen. Alleen was een surprise voor ik ook. Gisteravond, rond 10 uur, kreeg ik ook een brief dat het geldt niet meer voor Aruba en Curaçao, maar het geldt wel voor Bonaire. Het was laat, maar ik heb toch contact genomen met Roy en die waren wel ook inderdaad mee bezig. En ze hebben hun gezegd, ja, dat is wel inderdaad een fout. Ze hadden gewoon ABC moeten nemen dat het niet meer geldig is, maar ze hebben het gewoon alleen voor Aruba en Curaçao gedaan. Ze hebben ons gezegd, ja, sorry, dat was niet de bedoeling. Dat het alleen voor die 2 landen wordt geschrapt en niet voor Bonaire. Maar ineens hebben ze dat wel geschrapt. Maar ik heb ze gezegd, vandaag wordt het wel moeilijk, want we hebben alles in principe al gestopt. Taxis gestopt, markt gestopt, bustours gestopt. Dus dat was een beetje jammer, dat ballen we wel van. Maar het is niet anders. Het is een moeilijke periode, een moeilijke tijd. Dus we moeten gewoon samen met elkaar dit het beste doen. Dus van onze kant hebben we wel netjes gedaan, maar toch Royal beslist iets anders. Voor de volgende tours gaan ze geen bubbel meer doen. Dat is wel wat gaat gebeuren. Dus ze gaan dit soort testen niet meer doen. En ze moeten er gewoon van zorgen dat de virus niet aan boord komt. Dus dat betekent dat hun protocol wel een beetje wordt aangepast voor de passagiers. Maar dat heeft geen impact voor ons op Bonaire. Er zijn andere cruise ship lijnen die hier naartoe komen. Is er meer sprake van bubbels tussen die andere cruise lijnen? Ja, met alle cruiselijnen is dit idee naar voren gekomen. Maar alle cruiselijnen willen gewoon de procedure zelf van de land om binnen te komen iets makkelijk maken of meer accessible. Maar dat betekent dat ze ook geen bubbeltours meer gaan doen. En je hebt gezien, ook op Curaçao, dat was een probleem geworden. Ook op andere eilanden. Dus ja, bubbels denk ik dat gaat niet meer worden. Fondation Konuko Kakelvers kreeg een melding binnen dat er een hond vastzat in de riolering vlak voor Telbo. Patrice Verschoor en Peter Kersemaker, met behulp van de politie en de brandweer, waren zij lang bezig met het redden van het hond. NOS-TV heeft het volgende. We werden gebeld door de politie-meldkamer. Er zit een hond in het afwateringssysteem bij Telbo voor. Oké, ik kom eraan. En de brandweer kan nog even niet komen, want het was 8:30, dus die wachten dan tot KLM binnen is. Oké, goed. Dus wij erheen, stond politie voor de deur, beveiliging was voor de deur. En we hebben gekeken, we hebben de hond gehoord. Maar het is zo'n smal rooster, dus ergens heeft de hond in het stelsel een pijp gevonden waar die in kon. Nou ja, goed. De brandweer kwam en die hebben dat deksel eraf gehaald. En ik dacht, ja, het is daar nogal vies binnen. Dus ik denk, mijn benen kan ik wassen, mijn broek krijg ik niet meer schoon. Dus hup, spijkerbroek uit. Dus ik heb daar een halve avond in mijn onderbroek rondgelopen. De enige klommen, gegraven, gedaan. De brandweer heeft echt geweldig geholpen. Meneer van de politie ging nog restjes kippenbotjes, zijn heel slecht, maar vooruit. Ja. Kippenbotjes halen om de hond maar te lokken. Nou, we zijn daar zeker 1,5 uur heel druk geweest. En ineens zegt iemand, kijk, daar gaat hij. Die andere kant op. Dus hij heeft zelf de uitgang gevonden, is er uitgegaan. Hebben er nog een poos achteraan gevangen. Maar ja, de hond is bang en zenuwachtig, dus die liet zich niet meer pakken. Dus die loopt nog ergens in Playa. Oh, misschien is die gewoon thuis. Ja. Dus als hij daar weer in zit, hoeven we er niet heen. Hij weet de weg naar buiten. Ja, okay. Maar het was een bijzondere actie. Die hadden we nog niet eerder gehad.
Laten we het toch even over Gunung Kakkelvers praten. Hoe ging het gedurende de vorige jaar voor Gunung Kakkelvers? Het is druk en het blijft maar druk. Ik weet niet of je het kan zien, maar we hebben daar al nieuwe kennels neergezet voor de eerste opvang. Zit vol. Alles zit vol. We hebben nu ook gezegd, er is een opnamestop. Er kan gewoon niks meer bij. Alleen echte noodgevallen, aanrijdingen, daar rijden we natuurlijk altijd voor. Daar maken we wel weer een plekje voor. Maar in principe is het vol. Er zijn gewoon te veel honden. Wat moet gebeuren? Ik vraag dit elke keer weer. Wat moet gebeuren? Mensen, laat je hond steriliseren, castreren. Laat hem chippen. Wij hebben de afgelopen periode een paar keer politie aan de deur gehad, boeren aan de deur gehad. Ergens in de omgeving worden geiten en schapen doodgebeten. Dus dan zeg ik tegen mensen, kom kijken. Zie dat mijn honden niet naar buiten kunnen. Ik vind het heel erg dat het gebeurt. Ik weet ook dat de honden loslopen, maar ik kan ze niet vangen. Ze laten zich niet vangen. Dus uiteindelijk komt de politie dan en dan worden ze geschoten. En dat vind ik heel erg. Maar ik weet ook geen andere oplossing. Dat is echt heel triest. Die boeren hebben zoveel schade, hebben zoveel tijd en energie en geld gestoken in het van een klein geitje naar een volwassen bok die een goede dek kan doen, waar ze weer nieuwe geitjes van krijgen. Die ze natuurlijk ook kunnen verkopen voor de slacht. Het is die mensen hun inkomen. Ja. En een hond, waarvan niemand weet van wie die is, of misschien wel iedereen zegt, dat is niet van mij. De boer heeft schade. En de hond heeft geen honger. De hond bijt alleen maar 15 beesten dood. En gaat dan weer naar een volgende. En dat vinden we heel erg. Maar de politie is hier geweest, de boeren zijn hier geweest. Het is heel duidelijk, de honden komen niet bij ons vandaan. Maar ja, daarmee lopen ze nog wel steeds los. U had net over een chip. Waarvoor dient deze chip? De chip is ongeveer de grootte van een rijstkorrel. Dat doet de dierenarts met een prikje op de linkerschouder. En wij hebben apparaatjes, dierenartsen hebben apparaatjes, Animal Shelter heeft, en dan kunnen we de chip uitlezen. En als je de chip dan geregistreerd hebt, dan kunnen wij zeggen, oh, maar die hond hoort bij die mevrouw of meneer, of op dat adres. En hoe moet dit gebeuren? Moeten die eigenaren gewoon daar naartoe gaan of wordt het verplicht? Hoe wordt het? Het is niet verplicht. Nee, maar je kan het bij de dierenarts laten doen. Ik dacht dat het $30 kostte. Dat is natuurlijk best een boel geld. We zijn in het nieuwe jaar 2022. Wat verwacht u? Wat wilt u bereiken met Gunung Kakkelvers? We willen vooral doorgaan waar we mee bezig zijn. We willen echt mensen bewust maken. Steriliseren, castreren. Hou je hond in je eigen koraal. Doe hem desnoods aan de lijn. Want er zijn te veel ongelukken. Er worden bijna wekelijks gebeld. Er is een hond aangereden. Iedere dag zie je op Facebook. Sorry eigenaar, je kat is dood. Ik heb hem aan de kant van de weg gelegd. Hou je beesten zoveel mogelijk binnen. Lagoon, een schadelijke omgeving geworden voor honden, maar nu ook voor andere dieren wegens giflegging. Volgens Farid Ayoubi, bewoner van Lagoon, is hij en zijn buren nu slachtoffers van het probleem waar zij helemaal niks mee te maken hebben. Heel makkelijk. Het lijkt heel moeilijk, maar het is heel makkelijk. Er is een oorlog tussen geiteneigenaars en hondeneigenaars. Mensen die hebben honden, die zorgen niet goed voor de honden. Die honden die lopen los, die honden die maken geiten van de boeren dood. De boeren van die geiten die worden boos en die beginnen honden te vergiftigen. Maar er is een situatie, want vanaf december tot en met nu is al 37 honden die of werden vermoord, vergiftigd, doodgeschoten of levend gevonden. En we hebben een oplossing ervoor gekregen. Dus iemand is bezig honden daar naar Lagoon te brengen. Wie die iemand is, weten wij niet. Maar de situatie is dat die boeren die worden boos, want terecht, de honden die maken hun geiten dood. Dus die boeren die gaan vergif zetten voor die geiten. Dus ik begrijp het voor die boeren.
Dus hier heeft de mens heeft alle fout. Alles wat fout is de mens, niet de dier. Want één, je hebt honden, je zorgt niet goed voor je honden lopen los en de honden die vernielen properties van anderen. Dat is compleet verkeerd, want je hond moet in je tuin zijn, of aan een touwtje of aan een lijntje als je ermee loopt. Dus gisteren ben ik gaan controleren of ze weer honden hebben gebracht naar Lagoon en ik kom deze 3 geiten tegen. Dus ik heb de politie gebeld, keurig netjes, de politie is gekomen en de politie heeft gezegd van, luister jongens, dit kan niet meer zo doorgaan. Dus ik heb begrepen, vanmorgen was de dokter daar geweest. Waarschijnlijk heeft de dokter dan samples gepakt van het bloed van de geiten om te kijken als het ook gif is. Want vanaf de toren in Bolivia tot en met de kippenfarm daar, aan de andere kant, vol met gif. En dit is gevaarlijk. Stel je voor een familie gaat daar lopen met zijn kinderen en een van die kinderen die pakken dat gif op en zetten in zijn mond. En morgen heb je een mens die dood is gegaan omdat die gif heeft aangeraakt. En dat is compleet verkeerd. Heeft de politie iets deze keer gedaan? De politie is gekomen gisteren, keurig netjes, heeft foto genomen van de situatie, heeft met mij gesproken. Ik heb uitgelegd wat ik denk. En ik denk dat het nu wel iets heel serieus gaat worden, dat de politie erachter gaat. Want wat ze hebben gezien en dat ik begrepen heb dat de dokter vanmorgen daar was, denk ik dat het nu eindelijk een investigation, ik weet niet de juiste woord in Nederland, ze gaan kijken, onderzoek gaan ze doen om te kijken wat is er gebeurd, wat is er gaande en wie het doet, waarom het gebeurt, et cetera. Ja, want dit blijft niet alleen aan de honden, aan de geiten. Die gebeurt ook met andere mensen, beesten, met vogels. Ja, correct. Want bijvoorbeeld, ik heb jullie vorige keer gebeld, jullie zijn thuisgekomen bij mij, jullie hebben het gezien. Vogels, hele gebied, dode vogels, dode poesen. 's Morgens word ik wakker, ik ga in de Konoek om mijn kippen eten te geven. Ik heb meer dan 21 dode kippen in de koraal, dode poesen in de koraal. Ik heb niks te maken met geitenboer. Ik heb niks te maken met die personen die niet correct hun honden controleren of uitlaten of beheersen. Maar die probleem die komt ook naar ons als andere buren die niks mee te maken hebben met de problematiek. En daarom word ik boos, want als de boer problemen heeft, als de geitenboeren problemen hebben met de hondeneigenaars, dan moet het tussen de hondeneigenaars blijven en die geitenboer. Niet dat andere mensen in de wijk, andere mensen in Lagoon, de victima zeggen we in Papiaments, worden voor deze situatie. Dit kan niet zo doorgaan. Het mag niet zo doorgaan. Het is niet correct dat het zo doorgaat. Wij gaan in de reclame en zijn zo bij je terug. Dames en heren, vanuit de schatkamer van de Bondigro willen wij u van harte uitnodigen om weer naar Duo Penotti te kijken. Elke vrijdag, na Vega di Nummer, om 20:08. Televidente nang at nossa trobe turja bierna a noite después de Vega di Nummer 20 passadi 8. Natuurlijk, alleen op NOS TV te zien. El canal netamente boneriano. Saludos televidente. Me que invitamos para tour ya domingo, mitad de 9 a noche, para sintonizar Dale Clave. Camina a mí Giovanni Messera, também papia com o artista boneriano Bibana Boneiro, o artista boneriano Biba Afo, é nota boneriano Bibana Boneiro e é internacional. Sintonizar, não se vê, o canal netamente boneriano, tu já domingo, mitad de 9 noche e repetição riba chamar depois de Vega de Número,
Bonaire, no perdie. Plataforma Farandulero TV, um programa carregado com entrevista e farandula, com cobertura de turnos islanang, apresentado por Sadi Claber. Todo domingo à noite, metade 10 com repetição, já webs 10 para 9, sente aqui na nossa TV, o canal netamente boneriano. Plataforma Farandulero TV, apresentado por Sadi Claber. Cas de emoção. Camina nós cria espaço para crescimento mental, emocional e assim elevar a vida personal. Não te importa a raça ou sexo. Cas de emoção. Vitamina para mente, alma e espírito. Não perder. Cas de emoção. Turja luna noite metade 9 aqui na Nos TV, o canal netamente bonariano. Share nos website que você não quer den exterior e lá também experienciar nos programação www.nostvbonaire.com. WAC Nos TV, uma kubota. Welkom terug bij het Bonaire Journaal. Nos TV heeft de volgende politieberichten. Vrijdag om 5 uur 's middags kreeg politie een melding binnen dat er een pick-up tegen een muur aanreed van een bedrijf op de calle Andrés A. Emerenciana. De automobilisten verzichtte zich in de pedalen en reed vooruit, raakte een stuk beton aan en toen het picknickbankje en het muur van het bedrijf. Er zaten gelukkig geen mensen aan het picknickbankje en ook niet in de buurt van het ongeluk. Ambulance was ter plekke en het CRS voor verdere onderzoek. Zaterdagavond omstreeks 9:10 in Hanchi Amboana verliet een automobilist controle over stuur en botste tegen de muur van een kerk. De bestuurder kreeg een boete omdat hij een rijbewijs bezitte om alleen automatische auto's te rijden. Politie bracht de bestuurder naar het politiebureau voor een blaastest. Brandweerlieden kwamen ter plekke om het olie wat op straat lag met zand te bedekken. Op zaterdag 22 januari vond omstreeks 11:15 een aanrijding tussen twee auto's plaats. Auto 1 reed op de calle Macario Santiago en sloeg af om de Caminda Yatubaco op te rijden, waardoor hij tegen de auto 2 botste die rechtdoor richting Amboana op de Caminda Yatubaco reed. De bestuurder van beide auto's werd met de ambulance naar het ziekenhuis gebracht voor medische behandeling. Omstreeks 12:30 's avonds op zaterdag 22 januari vond een eenzijdige aanrijding plaats op de calle Corona. Een auto ging om nog onbekende oorzaak over de kop. De bestuurder van de auto werd in eerste instantie ter plekke behandeld door het ambulancepersoneel, maar werd uiteindelijk toch naar het ziekenhuis meegenomen voor verder onderzoek. Op maandag 24 januari omstreeks 7:30 ontstond er een aanrijding tussen twee auto's plaats op de calle Corona. Het pick-up reed de calle Corona op vanuit calle Hernandez en botste tegen een familieauto op de calle Corona. De bestuurder van de familieauto stapte uit zijn auto en klapte in elkaar. De bestuurder werd met de ambulance naar het ziekenhuis gebracht voor medische behandeling. 25 januari in de middaguren ontstond er een ongeluk tussen 5 automobilisten op de calle Corona bij Kooiman, waarbij de politie de wegen hebben afgesloten om onderzoek te houden. Ter plekke reed de grijze SUV ten noorden van de calle Corona op en op een gegeven moment reed er een witte jeep met hoge snelheid vanuit de parkeerplaats van Kooiman voor het SUV. Het jeep raakte de SUV aan en uit schrik gaf de bestuurder meer gas en reed dwars door het heg van Kooiman en raakte ook nog de geparkeerde auto's aan. Ambulance was ter plekke voor medische behandeling. Op dinsdag 25 januari omstreeks 7:30 vond er een aanrijding tussen een auto en een brommer op de calle Dr. Gregorio Hernandez. Bij aankomst van de patrouille gaf de bestuurder van de brommer geen teken van leven.
De schouwers constateerden dat hij ter plekke was overleden. De bestuurder van de auto werd met de ambulance naar het ziekenhuis gebracht voor een medische controle. De bestuurder van de auto verklaarde dat de brommer die uit tegengestelde richting kwam aanrijden, auto's aan het inhalen was. De bestuurder van de auto probeerde de aankomende brommer te ontwijken, maar de bestuurder van de brommer week dezelfde kant uit, waardoor hij frontaal tegen de auto botste. De overledene betreft de 40-jarige man met initialen ESD. Op dinsdag 25 januari geeft het Korps Politie Caribisch Nederland in samenwerking met het Openbaar Ministerie, Douane, de Koninklijke Marechaussee en de Nederlandse Marine huiszoekingen verricht in verband met drugsverkoop. Het Korps Politie Caribisch Nederland is al maanden bezig met dit onderzoek en heeft in verschillende wijken huiszoekingen verricht. Er zijn 2 mannen aangehouden, een 40-jarige man met initialen DCM en een 46-jarige man met initialen JMRDC. Er zijn ook verschillende gegevensdragers in beslag genomen. Meerdere aanhoudingen in deze zaak worden niet uitgesloten. Woensdagmiddag omstreeks 1 uur ontmoetten 2 mannen die problemen met elkaar hadden, waarvan een gevecht ontstond. Een van de mannen liep zijn auto in en kwam met een stuk ijzer terug. De tweede man uit verdediging sloeg de andere man met een fles tegen zijn hoofd, waarvan de man een kap in zijn hoofd kreeg. De mannen zijn beide aangehouden. Op 11 en 12 maart 2022 organiseert het Bondoet-team in samenwerking met het Oranje Fonds wederom de grote vrijwilligersactie Bondoet. In 2 dagen worden er tientallen klussen uitgevoerd bij stichtingen en verenigingen. We spreken met Roosje van der Hoek. Nou, wij zijn super blij en enthousiast met de organisaties die nu aan het inschrijven zijn. Wij merken dat zij ook heel enthousiast zijn over Bondoet 2022. Wij hebben op dit moment 16 inschrijvingen op de website bondoet.com. Maar wij weten van organisaties die bezig zijn met het formuleren van hun klus, zodat zij die op kunnen loaden op de website. Dus wij zijn ook als team bezig met de organisaties aan het ondersteunen, zodat zij een goede klus kunnen kiezen voor hun organisatie. Bondoet die gaat door, maar natuurlijk hebben we te maken met een pandemie. Hoe zal dit doorgaan eigenlijk? Nou, wat wij aan het proberen zijn, is samen met de organisaties klussen verzinnen die veilig kunnen zijn voor vrijwilligers. Natuurlijk moeten we allemaal rekening houden dat veiligheid als eerste komt natuurlijk. Maar wij denken dat het wel mogelijk is. Er zijn klussen, vooral als je kijkt naar klussen die buiten gedaan kunnen worden. Er zijn klussen die gewoon gedaan kunnen worden door vrijwilligers op een veilige manier. En als wij het hebben over klussen die binnen zijn, dan heb je altijd dat je zelf de maatregelen kan aanhouden van afstand, handen wassen, mondkapje op. Maar er zijn niet heel veel, op dit moment zijn er nog niet heel veel klussen die binnen gedaan worden. Dus ik denk dat het wel mogelijk is, maar ieder moet er rekening mee houden natuurlijk. Ja. Inschrijvingen zijn al begonnen, heb je net gezegd, maar is er meer mogelijkheid voor inschrijvingen? Nou, we hebben tot 30 januari de kans om in te schrijven, om te kijken wat er allemaal op Bonaire gaat gebeuren. Want het team moet dit ook gaan beoordelen of ze aan de criteria voldoen die Oranje Fonds stelt om mee te doen aan Bondoet. Dus wij hebben ook daar tijd voor nodig. Dus wij hebben de deadline gesteld op 30 januari, zodat onze team 31 januari kan beginnen met de beoordeling van al deze klussen. En ook dat wij eventueel organisaties kunnen gaan bellen over vragen die wij hebben, zodat de klus goed geformuleerd is en meer kans maakt om goed beoordeeld te worden door Oranje Fonds en ook gefinancierd te worden door Oranje Fonds. Dus wij hebben ook daarnaast een taak om deze klussen goed te beoordelen, zodat ze de grote kans maken om mee te doen aan Bondoet. De Bondoet zelf, wanneer wordt dit? Ja, 11 en 12 maart zijn wij klaar voor Bondoet. Dus dan nodigen we alle organisaties op dit moment uit om in te schrijven tot en met
30 januari mogen ze dat doen. Dat kan gewoon op de website bonddoet.com. Er zijn alle informatie en alle formulieren zijn daar op de website. En het is ook heel makkelijk te volgen, want de website legt je zelf uit wat je moet invullen. Dus wij nodigen alle organisaties om dat te doen. En daarna nodigen we alle vrijwilligers om in te schrijven voor de klussen die dan op de website zijn. Elke zondag om 6 uur 's ochtends beklimt Ghislaine Berends, meestal helemaal alleen, de 372 meter hoge Christoffelberg. Hiermee haalt hij geld op voor het Ronald McDonald Huis. Hij kent de route inmiddels op zijn duimpje. Caribisch Netwerk heeft het volgende. Een jaar lang elke zondag de Christoffelberg beklimmen voor een goed doel. Met het einde van het jaar in zicht heeft Ghislaine Berends zijn actie bijna gehaald. Het is nu een beetje na 6 uur. Mijn naam is Ghislaine Berends. Hoezo vroeg op een zondagochtend? Ik ga de Christoffelberg beklimmen. Nu is het niet zomaar een klim, maar het is mijn 51ste klim. In 2021, 51ste week, 51ste klim. En ik moet na deze nog 1 keer. Dus, en ik doe het voor Ronald McDonald House, voor een goed doel. Hij heeft inmiddels al 16.000 gulden opgehaald voor het Ronald McDonald Huis. Hij vertelt hoe hij hierop gekomen is. Ik ben hierop gekomen eigenlijk meer als grap. Vorig jaar 3 januari heeft mijn goede vriend echt moeten forceren om Christoffelberg te gaan beklimmen. Ik heb het gedaan en zo is het gegaan dat ik gezegd heb, ik doe het 43 keer, mijn leeftijd. En via ben ik in contact gekomen met Ronald McDonald House en toen heb ik gezegd, weet je wat, ik ga niet 43 keer doen, maar ik ga het 52 keer doen. Zo is het eigenlijk gekomen. En sindsdien doe ik het elke zondag, sta ik om 4 uur 's ochtends op en ga om 6 uur omhoog. Ja. 51 keer baby, nog 1 keer. Woehoe! Zo, goed? Ja, goed. Was al beter. Zat me iets dwars op mijn maag, dus ik moest even tussenstop doen. Even eruit halen, maar voor de rest, ja, 22, 23 minuten. Dus ja, was oké. Lekker klim, lekker natte klim. En nu nog 1 keer, laatste keer? Volgende week, zondag, tweede kerstdag. En dan hou je het even voor gezien? Ja, dan neem ik even afscheid van mijn zondagse vriend. Nee, dat is goed geweest. Koloniale archiefstukken die bij het Nationaal Archief in Den Haag liggen, moeten eigenlijk terug naar de eilanden waar ze vandaan komen. Dat vinden Maartje van den Kamp, Nationaal Archief, en de erfgoedspecialist Diona Bennett, die gespecialiseerd is in museologie. Maar die teruggave is een ingewikkelde kwestie. Caribisch Netwerk. Ik vind het natuurlijk geweldig. Vanaf het begin had ik nog wel in mijn hoofd hoe ik het uiteindelijk wilde zien. Maar het resultaat is echt, ja, ik vind het prachtig. Als mensen ook aan mij vragen, wat vind je het mooist? Dan, ik kan gewoon niet kiezen. Ik vind alles wat wij laten zien hier, komt zo goed terecht in de hele representatie en erkenning van de Curaçaose erfgoed en cultuur. Ik ben gewoon echt super trots. Erfgoedspecialist Diona Bennett heeft het over de tentoonstelling Curaçao, stemmen van toen, mensen van nu. De expositie wordt gehouden in het Nationaal Archief in Den Haag. Met aandacht voor het koloniaal verleden, vertelt Maartje van den Kamp van het archief. We hebben in deze tentoonstelling over Curaçao combineren we archiefstukken, koloniale archiefstukken, met foto's van mensen van nu, foto's van Zeil in de Wind, met moderne kunst, met interviews, maar ook met oral history, stemmen uit de jaren 50, 60, 70. Dus je kunt kijken en luisteren. En dat hebben we verdeeld over 5 thema's. We hebben een thema over het Curaçao van voor 1499, een thema over veerkracht, een thema over slavernij, over de samenleving en over het bestuur van Curaçao. En dan sluiten we ook nog af met een prachtige spoken word. Bijzonder is dat alles zoveel mogelijk wordt gezien vanuit een ander perspectief. Een Caribisch perspectief. Oude documenten zoals bijvoorbeeld een schippersinstructie krijgen daardoor een andere lading. Oppervlakkig gezien stonden daarin gewone regels. Zoals de bemanning moet erop toezien dat slaafgemaakten niet in groepjes staan. Dus dat geeft alweer aan dat de tot slaafgemaakten vaak in opstand kwamen. Echt vaak ook in het verzet kwamen. En dat er daar uiteindelijk regels voor gemaakt moesten worden.
Het gaat niet alleen om een eigen kijk op het verleden, maar ook op een eigen Caribische kijk op het heden. De veerkracht van mensen noemde Curaçaose fotograaf en documentairemaker Selwyn de Wind dat. Hij heeft mooie gestileerde foto's en films gemaakt van hedendaagse mensen op de eilanden. Maar ook de rafelrandjes laat hij zien. Zoals een foto van zwerver Ramses Ray, beter bekend als Palabrua, de uil. Hij heeft zijn leven geleefd, maar hij is altijd zo vrolijk. En altijd kan je een goede, volwassen gesprek met hem hebben. Wij willen graag mooie momenten documenteren, maar Palabrua, de uil, is ook Curaçao. Ook jongeren ontgaan hem niet. Met de social media en de globalisatie zie je minder mensen op straat. Otterbana is en was een van de drukste straten. Ik dacht van, dit is ook nu jongeren die nog op straat zijn. Dat is ook iets die opvallen. Het is geen geromantiseerd beeld dat Selwyn wil scheppen van Curaçao. De vuile was op een verantwoordelijke manier naar buiten brengen en ook niet te romantiseren. Het papiaments, de taal, is ook onderdeel van Curaçao en ook onderdeel van het historisch erfgoed. Het bevochten erfgoed. Hier in deze vitrine zie je dus staan dat er tijdens de eilandsraad, dat er toen uit protest papiamento toegesproken werd. Senhor presidente, den e promespis di mi apuntra, si nos ting autonomia of nos not ting. Wat ik mooi vind, dat je echt weer het verzet ziet en echt weer de veerkracht van de Curaçaoënaars, is dat er alsnog gewoon papiamento werd gesproken. Zelfs als reactie op de voorzitter dat er geen papiamento gesproken moest worden. Dus dat vind ik zo prachtig om te zien. We hebben echt gefocust op veerkracht van Curaçaoënaars en hoe zij hebben gevochten voor het behoud van hun eigen cultuur en tradities. Terug naar nu. Door de ogen van fotograaf Selwyn kijken we naar de Joods-Curaçaose toerismeman Dennis Enriquez. Een witte man met een groot hart. Een doorzetter, ondanks de coronagolven. Je ziet Dennis in zijn tourbus. Hij rijdt niet meer, want hij is eigenaar, dus hij heeft werknemers. Maar ja, het is de veerkracht weer van iemand die... Ja, de eerste golf heeft hij overleefd. De tweede golf kan komen, maar hij staat wel sterk. Ja. Gastconservator Diona is opgelucht dat de klus is geklaard en de tentoonstelling staat. Ik ben blij met wat ik heb gemaakt, maar op het moment dat Curaçaoënaars zich ineens kunnen herkennen, dan ben ik pas echt super trots. Ik ben eigenlijk heel erg benieuwd wat de rest van de Curaçaoënaars in Nederland ervan vinden. U kijkt naar het Bonaire Journaal van deze week. Mijn naam is Brecht Koedoder en ik wens u nog een hele fijne avond.